Umana la graça se nos mostra, la graça se nos coração, a nos por alabar y adorarnos, Señor Cristo Jesús. Lleno de mi corazón. Lleno de mi corazón. Lleno de mi corazón. Más duro. Lleno de mi corazón. Lleno de mi corazón. Lleno de mi corazón. Lleno de mi corazón. En presencia dignos Dios taquina, Lleno de mi corazón. su reino también taquina. Lleno de mi corazón. Santo Espíritu Santo también. Lleno de mi corazón. Pese al sábado, van a la vez. Lleno de mi corazón. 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 Nos trae tiempo aquí, Señor. Lleno de mi corazón. Santo de su presencia te gozo ti. Lleno de mi corazón. Él no vuelve back para buscarnos. Lleno de mi corazón. Pero mientras tanto nos lo alabe. Lleno de mi corazón. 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 Gozoso na gente. Nos te alabamos, Señor. Gloria, gloria a Dios. Háganos para mi amar. Lleno de mi corazón. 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 Gloria al nombre del Señor. Nos te alabamos, Señor. Nos te alabamos. Lleno de mi corazón. Un fuerte aplauso. Haz un sonido gostoso, né, Diego?
Nos a descubrirnos vos y juntos nos a decidir. Palanti tu me position, fascínanos por proclamar. It's the year of the great awakening, awakening. Nos libertad nos atume, no más sombra, nos luz lo brilla clara. This is the year of the great awakening, the great away, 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 the great away. Where there is love, the bruised can find a refuge, to be held close until their tears are gone. Where there is love, the weary can revive their hope until they're strong, until they're strong. Where there is love, shadows all are friendly, and evil finds no place to hide a fear. Where there is love, the warmth of caring melts away despair. It disappears, it disappears. Where there is love, where there is love, hope soars like an eagle. Where there is love, faces shine with the richness of gold. I found the truth that my heart is so sure of. Life surrenders its best where there is love, where there is love. Where there is love, God's will is being honored. For those who love, He calls His very own. Where there is love, the world can see the purpose of His heart, and He is known. He is known. Where there is love, hope soars like an eagle. Where there is love, faces shine with the richness of gold. I found the truth that my heart is so sure of. Life surrenders its best where there is love.
place so that I can know and discover for myself the essence of my truth. The universe is calling me, source is sighing softly. My heart is reaching out for the truth he wants revealed. I wanna know who I am, what I can do, where I have to go. My soul is sighing, crying out for the revelation of its truth. Take away the veil of mystery so I can see and understand my purpose in life. I wanna know who I am. I wanna know who I am. Yearning to connect with my source, with myself, to find out the road I must walk to fulfill my purpose in this life, my reason to live. I just gotta know. Show me the way, lead me to the light. Show me the path that I must walk to. Show me the way, lead me to the light. Show me the path I must. I wanna know who I am, what I can do, where I have to go. My soul is sighing, crying out for the revelation of its truth. Take away the veil of mystery so I can see and understand my purpose in life. I wanna know who I am. I wanna know who I am. Yearning to connect with my source, with myself, to find out the road I must walk to fulfill my purpose in this life, my reason to live. I just gotta know. Show me the way, lead me to the light. Lead me to the light. The path that I must walk to know who I am. Show me the way, lead me to the light. Lead me to the light. Whoa. On this gentle light, where the whispers roam, there's a gathering of souls finding their home. Underneath the sky where dreams take flight, Coach Glenn's guiding hand, a beacon of light. Podcasts purring softly, on the airwaves they soar. Echoes of wisdom, they're yearning for more. Every Monday morning, hearts open wide, as seekers tune in to journey deep inside. Oh, it's the great awakening of Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time, with interviews of spirit on wings they rise, igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening of Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time, with interviews of spirit on wings they rise, igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine. Felizmente, bendición por Corsou, Aruba, Bonaire, Isla Riba, y tú eres una de Miranos, na Holanda.
E outra parte do mundo, bom bonito meu programa The Great Awakening, a riba dia luna, dia 10 de luna 3. Chuna felizmente. É um prazer para mim estar aqui na Pacifico, você trove. O carinho e o amor, nós estamos aqui na diante de uma ventana abrir, caminha, nós temos bonito ver aqui na Rotterdam, mas é bonito ver mesmo. Mas enjoy o winter aqui, mas é 2 meses. Me tem 30 e pico ainda bem ulana, mas por mim a experiência winter completo. Estava fascinante, mas enjoy mês. Me está sumamente contente com a experiência aqui. Ayer nós não podemos continuar com nosso programa de bico, nós anos com challenge tecnológico farfelo. Então, a mim tu muende que se me não tem controle de lo qual me está assim, me liguei para que tu sini. Então, nós sabemos assim búsqueda, research profundo aqui com a situação, para sobretudo, pelos últimos 3 semanas, acaba nós confrontando challenge com nosso aparato, estava gewoon dat um mente de seu mês. Lugar, agora como vai busca, é a única coisa que me saca foto que me a conectar diretamente o sistema de internet riba meu laptop. Então, esse é hunga com mi aparato na. Deus a me inta maneira você mesmo mira que tu costa canando de grande forma, hasta mi builds por bom, tu costa zuiver. Me te quer que nós gastamos bem com energia, sabe? Tremendo. A mim ainda nós também tem gasto tremendo, como a será conheci apenas 12 semanas passar. Então, me tá ansioso. Ik ben helemaal benieuwd met degene die ik straks moet praten. Dus para een en ander papel holandês, nós temos papel multilingual, nós temos papel holandês com inglês. Este papel holandês, este papel inglês também, este compreende papel também. Pero a mim, dor com mi holandês, você caminha, me dá papel holandês, então caminha, me nota corda aqui, como digo, no holandês, me dá switch na inglês, caminha, me não tem suficiente palavra em inglês, me dá switch back no papel. Que me ande preparado para dizer grato. Pero é persona aqui, tá persona que foi hora de atender conversar mais sua história não fascinante, então me quero compartilhar com você. Me não sei turcos DJ, pero não é suficiente para me por tá curioso para me por entrevistar. Deus disse que me está introduzindo para mim que se nós vai na anúncio importante aqui. The time has come. Corso Aspirta. Curaçao has awakened. An awakening for mind, heart, and soul. Join us for a transformational weekend of spirituality and music. May 2nd and Saturday, May 3rd, for 2 unforgettable days of spiritual connection and inspiration at the luxurious WTC Curaçao Auditorium. Then on Sunday, May 4th, the celebration reaches its peak at Bracapodi May Amphitheater Curaçao in a live music concert featuring the island's best musicians and singers, performing new music by Coach Glenn and the IA Music Magic Library. Dive into profound insights and uplifting experiences as we explore the essence of spirituality. For tickets and info, visit corsuaspierta.com. Don't miss this unforgettable 3-day journey of inspiration, connection, and soul-stirring music. Awaken, inspire, celebrate. Corso aspetta, corso aspetta, corso aspetta, corso aspetta. Nostro back demo programa Corso Aspierta no The Great Awakening, esse é o annuncio di evento que vai tomar lugar dia 2, 3 e 4
di mei próximo, qual ta Corsoa Spiata, e pro me conferência espiritual que ainda nós também treze like-minded people que está em busca de quem realmente não está. Então, den evento aqui, lo vai ter spreker nan, light workers nan, que pode ajudar nós para nós descobrir o caminho que nós estamos buscando. Esse aqui é o programa, pues, The Great Awakening. Nós queremos bombinina, todos não está waknos, Ingrid Marcelina, Lorian, felizmente, Pablo, Lorian Senior, nós temos também Wetplan Campagnard, nós temos também Berta Gutierrez, nós temos também Grace Melford, Rudmila Medani, Igna Ventura, Judira Sleicher, Roger G.L., nós temos também Nancy Miguel, Abito Fernandes. Felizmente, felizmente também para Judira Sleicher, fiel fanático do programa aqui. E a continuação, nós queremos introduzir a Brigitte Brie, que também está em conversação conosco. E Goedemorgen iedereen. Horen jullie me goed? Glenn, kunt u me horen? Je geluid is weg. Ja, ik hoor jullie niet meer. Goedemorgen. Goedemorgen. Oké. Sinds lang was mijn geluid weg? Nee, net een seconde. Toen je Oké. me introduceerde, ging ik jullie. Ja. Oké. Felizmente, goedemorgen. Welkom in Felizmente, onze goedemorgen. podcast. Ja. Ovviamente, nós vamos conversar com o Bri, riba sua journey, sua experiência que tem, então, é o qual que tem de contar nós. Oké, de eerste vraag dat ik je ga stellen is, wie is Brigitte? Brie. Nou, ik zal het heel kort houden, maar ook wel dat jullie even erachter komen wie ik ben. Ik ben 47 jaar oud, geboren getogen in Suriname. Oké. Op mijn 19e naar Curaçao verhuisd. En daar heb ik nog steeds heel veel familie wonen. En daar heb ik enkele jaren gewoond. En toen kwam ik mijn ex-partner tegen. En zijn we getrouwd, ben ik naar Nederland gekomen. Apeldoorn gewoond. Heel veel meegemaakt. En in 2005 naar Rotterdam verhuisd. En inmiddels zijn er 20 jaar voorbij gegaan. Ik heb 2 kinderen. 2, een jongen en een meisje. Mijn dochter is al uit huis, dus ik ben alleen met mijn zoon. En ja, dat is het eigenlijk. So, je bent op Curaçao sinds welk jaar? Dat was in de jaren 80, toch? Nee, 90. In 1998 ben ik naar Curaçao gegaan. Oké. En hoe lang heb je daar gewoond? 2,5 jaar, 3 jaar. En ik heb echt overal gewoond, dus ik ken Curaçao op mijn 10 vingers. Oké. En wanneer was het laatst dat je op Curaçao was? Ik ben tijdens corona, 2020 ben ik geweest, na 23 jaar. En vorig jaar ben ik er ook geweest. Was ik toevallig ook daar met mijn lieve vriendin Nancy. En we oud en nieuwe kerst meegemaakt, dus recentelijk. Dus toen je in 2020 was je hier? Ja, 2020 was ik daar, ja. Dat was na 23 jaar? Na 23 jaar ben ik toen geweest, ja. En hoe vond je het verschil tussen de tijd dat je was naar Nederland gegaan en na die 23 jaar terug naar Curaçao? Ik moet je zeggen dat ik het verpauperd vond. Ik vond het, ik was best wel verdrietig. Ik woonde toevallig een huis achter Harry Zimmerman. En op Zwaks Arriba heb ik gewoond. En, dat is in de buurt van Zwak. Bokasami? Bij Hato in de buurt daar, ja. Oké. En wat me best wel verdrietig maakte is dat Nederland gewoon niets eraan doet
om het land mooi te houden. Dus ik was best wel verdrietig. Veel dingen waren afgebroken, maar ook wel weer mooie dingen gebouwd hoor. Ja. Maar ik miste mijn oude Curaçao. Oké. Maar je hebt iets daar gezegd. Je vond het jammer dat Nederland niet erop heeft gewerkt voor Curaçao om de plaats mooi te houden? Ja, weet je waarom ik dat zeg, Glenn? Het klinkt heel raar wat ik Daarom zeg. vraag ik, wil Maar weten. ja, nee. Weet je, kijk, we zijn, Curaçao is een kolonie van Nederland. En als alle pracht en praal hier is, waarom doen ze het daar ook niet? Weet je, niet eens de weg naar hun hotel maken ze een beetje mooi. Weet je, die mensen hebben al het geld daar. Het kan een mooi eiland zijn, maar zouden het alleen maar mooi waar zij zijn. En terwijl er zoveel gaten in de weg zitten, Nederland heeft het geld, die bedrijven hebben het geld, maar ze doen er niets aan. Dus dat vind ik jammer. Oké. Want ik denk dat als het geld er was- Wat ik aan jou kan zeggen, ik ben geboren in de jaren 60. Oké. Ik was geboren in de jaren 61. Mhm. En wat ik heb meegemaakt toen der tijd, want toen der tijd waren we net uit die kolonie. Kolonialisme. Ja. Mhm. En de straten waren mooi. Alles was mooi, echt mooi. We vind hadden, het. onze straten waren schoon. Weet ik ook. Dus wij weten hoe het moet zijn, maar we hebben het niet zo laten blijven. Dat is het probleem. Weet je? Ik geloof wat je zegt, dat Nederland ons moet helpen, maar ik geloof dat wij moeten ook leren. Weet je? Wij moeten ook leren. Ik ben een persoon, I am someone like this. If I see you do something that is working for you and I want it to work for me, I will copy you. You understand? Weet je wat het is, Glenn? I understand you very good. Maar dit is een andere podcast. Weet je waarom? Omdat als Nederland de sources heeft, maar Ja. een land voelt constante onderdrukking, dan zijn er onderzoeken gedaan. Wat komt er voort uit een land of een volk die onderdrukt wordt? En Ja. dan heb je dat mensen moe worden. Dat mensen niet meer willen. Dat mensen een houding krijgen van I don't give a damn. Mhm. En dat zie je. Ze zijn moe, ze worden onderdrukt, alles kost 10 keer duurder. Dus mensen die een bepaalde druk ervaren, die willen ook niet meer om het land geven. Dus wat zie je? Ze verkopen ze gaan weg. Ja. Dus kijk, ik hou ervan om te zeggen we moeten meer doen, maar er ligt veel daarachter totdat we op dit gesprek kunnen komen. Ja. Daarom zeg ik. Ja, ik begrijp je nu. Ik begrijp je nu. Het is duidelijk. Oké, wat was jouw hoe moet ik zeggen? Opbrengst? Moet je opbrengst niet. Je was geboren in Suriname. Ja, ik ben geboren in Suriname. Ja. Hoe was je ervaring toen je klein was met je familie, voordat je op Curaçao was gekomen? Nou, Glenn, ik zal je heel eerlijk vertellen. Ja. Toen ik als 19-jarig meisje op Curaçao liep, had ik heel veel déjà vu. Oké. Ik wist dat ik daar had gelopen. Ik wist het. Ik heb op straten gelopen. Ik heb beelden gezien waar ik dacht, ik heb hier ooit in mijn leven gelopen. Op Curaçao? Ik kwam op Curaçao. Oké. Ik kwam thuis. Voor een gedeelte. Ik had het eerder gezien. Ik had daar gelopen. Mhm. Kijk, als klein meisje, ik als 1-jarig meisje, ik weet heel veel. Hè? Met 4 maanden zat ik al. Met 8 maanden kon ik lopen. Met 1 jaar was ik heel verbaal. Ik sprak hele zinnen. Heel vlot. Ja. Maar ik heb me altijd een loner gevoeld. Ik heb me Mhm. altijd gevoeld alsof ik in een gezin ben waar niemand mij begreep. Ook als kind begrepen mensen mij niet. Ja. Ik heb me altijd heel erg eenzaam gevoeld. Van, ik ben hier in dit leven, but this is not my life. Ja. Ik ben hier begonnen, maar daar ga ik niet eindigen. Mhm. Dat heb ik altijd heel sterk gehad.
Heel sterk. That And- that is something typical of very old souls, you know. That's so. That is That's so. something that is very typical, that people that are here, that are old souls. Ik moet je zeggen, Glenn, mijn moeder heeft me ook nooit begrepen. Ik heb een geweldige moeder, maar tot de dag van vandaag, ze heeft 4 kinderen. En ze zegt van alle 4 kinderen heeft ze met mij het minste connectie gehad. Ze had ook echt altijd het gevoel dat ze niet... Ze zei ook, ik ben niet je moeder. Heeft ze me altijd gezegd, ik ben niet je moeder. Ik heb Oké. je gebaat, maar ik ben niet je moeder. Oké. Ze heeft nooit die spirituele connectie met me gehad. En ik ook 0,0 Ik ga je één met ding haar. zeggen. Ik ga je één ding zeggen. She was very much connected with your spiritual. I think so. You know why? Because do you know that we all choose why we come here? Dat is waar, dat is waar. And we Ik heb haar plan. ook gekozen. Okay, most of the time we plan as a group of family. Mhm. And sometimes we choose our mother, and the job she needs to do in our journey is to make life difficult for us. Oh my God. And she did. She Yeah. really did. She So, really did. so the reason why you are who you are today is because of that, because you learn she has helped you, serve you to be independent. Klopt. Maar ik moet je zeggen, ik heb ook altijd geweten dat ik hier ben gekomen om licht in haar leven te brengen. Want er was geen licht. Ik wist het altijd. Ik Ja. heb het ook gedaan. Ik heb Ja. mijn moeder zoveel licht gegeven, Glenn, dat we eigenlijk van de armste mensen in de straat, Yeah. in een kleine krot, net zo groot als dit hier, als het regende werden we nat. We werden gebeten door de mieren. Yeah. We woonden waar de krokodillen waren. Heeft mijn moeder het beste leven. Dankzij mij. Ja, ik geloof het. Ik Ja. geloof het. Weet je, Ja. iedereen in ons leven heeft iets te doen in onze ontwikkeling als zielen. Iedereen. Absoluut. Weet je? Absoluut. Maar doordat wij als we hier naar binnen komen, moeten we vergeten om beter te leren en aan te ontwikkelen. Zo, je moeder, al moeilijk dat het is, je moeder heeft zijn taak, zijn paard gedaan in je leven. Amen. Dat heeft ze meer dan goed gedaan. Want Ja, dankzij haar ben ik dit. ja. En, Oké. en oké. Nou, je ging net iets zeggen. Nee, want je zei, om even terug te komen, je zei, je moet vergeten. Maar dat is dus het mooie aan mij. Ik Mhm. ben nu wel weer erachter aan het komen van mijn vorige levens. Ja, ja. Het is een journey die ik ook niet zo lang geleden gemaakt heb. Ben je bewust dat je een old soul bent? Dat je hier verschillende malen was geweest? Ja, Ja. dat weet ik. Dat weet Oké. ik. Ik heb En een hele weet- oude ziel. En ik het heb is- mezelf ook gezien. Oké, het is goed dat we de mensen die ons zien en luisteren, dat ik ze iets moet zeggen. No? Oké. Ora que nos bisa, lo qual ku be abisa away ku esa, non necessariamente significa that we know in our denken. We just know. You understand? Sometimes you can see visions and you remember in your mind, but mostly we just know. Whenever we become curious, whenever we begin to ask questions to ourselves, we begin to understand, but mostly we begin to know, and it's in our knower. Do you agree with me? Ja, in je being, in het zijn. Yeah. So it's important for people to understand that. So my question for you, my next question for you was,
You said that when you came to Curacao, you have noticed things that were very familiar for you. Ja. Can you elaborate more on that for us? Nou, toen ik op Curaçao was en de eerste dag dat ik daar aankwam, heb ik op Punda gewoond. Woonde ik op Punda. Mhm. En ik kwam daar aan en precies tegenover ons huis heb je die mooie begraafplaats daar, weet je nog? Ja. Er is een begraafplaats daar, ja. En Ja. precies daar tegenover in die straat was een supermarkt op die hoek. Daarachter bleven we, weet je, zo bij het water. Oké. En ik weet dat ik op Curaçao liep en ik had het gevoel, hè? Ik was toen 19 jaar, ik denk, ik heb dit al eerder gezien. Ik Ja. heb hier gelopen. Maar ik zal je zeggen, voordat ik op Curaçao kwam, ik had nooit de intentie om te gaan, heb ik die beelden gedroomd. Mhm. En ik kom daar aan en ik denk, dit heb ik meegemaakt. Ik heb hier gelopen. Ik weet 100.000% bijna zeker te zeggen dat ik ooit daar ben geweest Ja. en van daaruit verder ben gegaan. Ja, ik geloof je. Ik geloof je, want dat is... Ik ben nu hier in Nederland, maar al meer dan 30 jaar was ik hier in Nederland. En ik zeg Oké. altijd, ik voel een sterke connectie hier in Nederland. Ik wou al lang hier komen wonen, weet je? Ja, En nu ben ik hier. Dus Mhm. altijd dat ik naar Nederland kom, mhm. ik voel me, weet je, je voelt jezelf thuis. Je komt thuis. Ja, You, ja. you Ik you begrijp. belong here, Ja, you know? ja. En mijn energie is hoger, mijn vibratie is hoger. Ik voel me vrij, ik voel een grote connectie met de mensen, weet je. Dus ik weet precies wat je bedoelt. Oké, Mhm. so before we reach your spirituality, your whole life has been based on spirituality, but before that, before your awakening, let's say that, Mhm. before your awareness of your awakening, you have gone through a lot of struggles. A lot. Can you share a little bit about your struggles, what you've been through, so that those struggles has helped you be aware of your awakening, because you were awakened already. Ja. Wat heel veel mensen bijvoorbeeld niet van me weten, is dat ik aan atletiek deed. Op een hele jonge leeftijd deed ik aan atletiek. Serio? En, ja. Ik heb in de krant gestaan. Ik heb records gebroken. Ik was nummer 1. Maar ik zal je zeggen, Glenn, van mijn moeder mocht ik nooit aan atletiek doen. Mijn Wow. moeder kwam altijd 's avonds laat thuis. En als mijn moeder dus, ik wist precies wanneer ze er niet was. Het maakte me niet uit of ze me daarna zou mishandelen. Maar ik rende en ik deed aan mijn atletiek en mijn wedstrijden. En ik rende op blote voeten terug. Soms kwamen ze mijn bekers en mijn medailles thuis om me brengen. So even though your parents, in this case your mother, Mijn didn't moeder, want ja. you you still push yourself to do Yeah, I it. did it. I did So it. you had to do not one thing. You have to work through the The pain and the controversial. struggle. Yes, You have to discipline yourself to become so good. absoluut. Upon all of that, you became record breakers. Yes, I did. I did. En dat alles op blote voeten. Nog nooit heeft iemand een schoen voor me gekocht. Ik rende op straat 5 kilometer, 10 kilometer marathon. So you Kwam ik was a als runner. eerste I was a runner. A runner. Ik kwam als eerste binnen van de dames en ook van de kinderen. Dus ik kwam als eerste vrouw en meisje op blote voeten. Als 10-jarige kwam ik binnen. Zo snel was ik. That was in Suriname. Was in Suriname. Maar op 12-jarige leeftijd ging de groep uit elkaar. En toen is eigenlijk een beetje de cracking van mijn soul begonnen. Yeah. Weet je, ik weet nog, in het Surinaams, hè, ze zeggen als een moeder een kind vervloekt, dan, wij hebben een metafoor die we gebruiken. Je weet, Suriname heeft heel veel cassave en bananen. Ja. En we zeggen, een moeders mond is net de vocht
die uit een bananenboom komt. Als je een banaan omhakt, dan komt er een soort water eruit. Juist. En als dat op je kleren valt, je mag doen wat je wil. Je mag HG, de duurste van de duurste ding ter wereld gebruiken. Die vlekken gaan nooit weg. Ja. En ik weet Ja. als kind, vervloekte mijn moeder me heel vaak. En ik denk, ik ga mezelf doodmaken. Ik wil niet meer hier zijn. Ik voel zoveel pijn. Ik wil geen pijn meer voelen. Waarom heb ik zoveel pijn? En ik vroeg een keer aan dat ik zeg maar, als ik zelfmoord pleeg, ik wilde haar pijn doen, toch? Want dat denk je. Ja. Hoeveel ga je huilen? Ze gaf me geen antwoord. Ik heb het 2 keer gevraagd. Weet je wat die vrouw tegen me zei? Ze zegt, Brigitte, weet je, ik zweer het, ik ga huilen. Maar hoe lang denk je dat ik ga huilen? Na een paar dagen stop ik, volgend jaar stop ik, 2 jaar daarop stop ik. Mensen blijven niet eeuwig huilen. Toen dacht ik, weet je wat? Ik ga dingen anders doen. En ik weet nog, mijn moeder vloekte me een keer. En toen zei ze van, ja, maar mofo watra. Dus weet je wel, gewoon zo weer daarover. Toen heb ik gezegd, maar ik zal je even 1 ding zeggen. Weet je wat mijn voorouders mij hierover hebben geleerd? Je mofo watra. Maar wanneer je onterecht een vloek uitspreekt op iets wat niets heeft gedaan, dan komt het 100 keer terug aan jou. Die vrouw haatte me nog meer. Dus, ik zeg het je eerlijk maar, op Curaçao. Ja. Op Curaçao. Dus, Glenn, ik heb zoveel. Als ik je zeg dat de spirits en mijn engelen en God daarboven iets heeft altijd tegen mij gezegd, Brigitte, you have to be here. Because ik heb altijd geweten dat ik een purpose had, maar wanneer je zelf bezig bent to become, dan gebeuren er dingen met je. Ja. Als ik je ga vertellen, Glenn, ik ga je vertellen, ik woonde dus op Curaçao, maar ik was illegaal daar. Ga je vertellen? Oké. Ik had geen papieren daar. En het was in de tijd, in de jaren 90, kijk nu, woonden er duizenden illegalen daar, nobody gives a damn. Ja. Maar vroeger, als je bij de bushalte stond, dan kwamen ze even een beetje bon dia, bon tardi. En als iemand een conversatie met je aanging en je kon niet in papiaments antwoorden, dan wisten ze je bent illegaal, was het gelijk een beetje brrr, werd je meegenomen. Ja, ja. Dus je was al gedwongen om, bon dia, kom bij, senor. Je weet toch, je probeert even, dus ja toch, dat ze het niet weten. En ik had ook een andere huidskleur, dus men zag al snel van, volgens mij komt deze niet hier vandaan. Maar daardoor heb ik ook heel veel misbruik gemaakt. Van mannen die met je naar bed willen gaan. Alleen omdat ze je beloven, ik ga je helpen met je papieren, bla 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 bla. En ik kon er niet meer tegen. Ik kon er niet meer tegen. Ja. Op een gegeven moment was ik in een huis bij Surinamers. Want er wonen veel Surinamers daar, hè? Ja, En ja, vooral in de Suïsant, daar in de buurt. Zuiver. Ik was in Brievengat. Ja. En ik logeerde bij een kennis van mijn tante, ook een Surinaamse man. Hij was gokverslaafd, heel de nacht zat hij in de casino, maar ik mocht in zijn huis blijven. Ja. En hij had een broer, want het was een ouderlijk huis, hij had een broer, hij was politieagent. Dus op een dag lag ik in bed en ik zag de politie met uniform bij mijn kamerdeur. Ik denk, oké, adios, vandaag hebben ze me opgepakt, ze gaan me terugsturen. Maar ik keek goed, ik zag, maar hoezo zie ik, doet die agent niets. En toen zag ik dat het die broer van die meneer was. Dus ik zei hem, oh, ben je je broer komen zoeken? Ik heel nonchalant natuurlijk, ik ben 19 jaar. Ik zei, ben je je broer komen zoeken? En hij zegt, nee, ik ben niet broer komen zoeken. Ik ben voor jou gekomen. Ik zeg, je bent voor mij gekomen? Hij zegt, ja, vanaf de eerste dag dat ik je heb gezien, kon ik mijn ogen niet van je afhalen, bla bla bla. Hij wil een relatie met me, dit, dat, bla bla bla. Ik heb die nacht zo gesmeekt, Glenn, die man me met rust kon laten. En wat deed ik? Overdag sliep ik bij die jongen, maar en 's nachts ging ik zwerven op straat. Zo was ik een groep Venezolanen tegengekomen. Oké. Dus zo goed, ga je vertellen me eerst waar ik zie. En ik wist het als kind af aan al, hè, dat er engelen zijn. Maar dit was een hele heldere beeld. Precies tegenover Camp Alegre. Als je zo uit die straat komt, denk je hier die grote hoofdweg. Precies daar tegenover stond er een huis. Maar dat huis werd verkocht door Real Estate. Hij werd verkocht door die Amerikanen.
Oké. Maar je weet het, wanneer je een huis dan leeg hebt, moet je iemand zetten in een kamer, want dan gaan ze die ramen nemen, deuren nemen, bla bla bla. Dus Ja, er ja. was een jongen daar in dat huis. En dat huis was een groot huis. Er was ooit een zwembad op het erf geweest. En die jongens sliepen daar en ik mocht daar ook slapen. Oké. En Glenn, echt, ik dacht, wat is dit? Ik lag op dat bed. Er was een hond daar, soms gaf voor die hond s'avonds een beetje botjes en zo. En ik lag daar, ik lag op dat bed en ik dacht, weet je, ik zag die brug zo in de verte. En ik denk, ik ga van die brug springen, want ik kan dit leven niet meer aan. Maar ook Suriname, uitzichtloos, ik wil daar ook niet naartoe. Oké. Dus Glenn, ik lig daar zo om 3 uur 's nachts. En ik word wakker, want ik hoor die hond blaffen. Maar je weet, die hond blaft niet van hoe. Hij blaft heel rustig. Is hij weer stil, is hij weer rustig. Ik deed mijn ogen open. En een auto reed toevallig voorbij. En ik zag op de muur van mijn kamer een silhouet van een man. Dus je weet, die auto, hij was voor dat raam. Hij Ja. wilde net voorbij mijn raam rennen. Er was diefijzer voor dat raam. Maar doordat die auto scheen op hem, heb ik zijn silhouet gezien. Maar toen dacht ik, heb ik goed gezien. Maar hij hoorde natuurlijk dat ik wakker was. Dus ik ben weer in slaap gevallen. Oké. En na een paar minuten heeft iets me wakker gemaakt. Zag ik 2 mensen voorbij dat raam rennen. Toen ben ik uit die kamer geslopen. Ben ik die jongens gaan wakker maken. Heb ik ze gezegd, er is een choller op het erf. Ik dacht, een choller, 1-1. Helemaal Ja. vergeten. Een Ja. choller, ik denk, er is een choller daar. Glenn, je gaat het niet willen geloven. Die jongens hebben die voordeur opengemaakt. Die jongens zijn om het hoekje gegaan. Ze hebben dat huis helemaal doorzeefd met kogelgaten. Ze hebben dat huis helemaal doorzeefd met kogelgaten. Wat ik niet wist, er kwam toevallig een vriend aangereden en we gingen met dat licht schijnen. Is die jongen gestopt in die auto. Ik ben met mijn blote voeten in die auto gerend en ben nooit meer teruggegaan. Er waren 13 jongens bezig om in dat huis te komen. Nooit wist ik dat dat huis vol staat met drugs. Increíble. Voordat ik naar Suriname ging, Glenn. Ja. Ik had mijn koffers ingepakt. Ik was op Hato Airport. Ik had al mijn spullen genomen. Mijn ex-partner zou met me komen trouwen naar Suriname. Ik was op de airport, Glenn. En we waren daar met 6 familieleden. Mijn vliegtuig zou om 6 uur vertrekken. Om 2 uur was ik al op de airport. Oké. Die grondstewardessen hebben mijn naam bijna 10 keer gehoord. Weet je dat geen van ons 6 mijn naam hebben gehoord? En plotseling zag ik dat vliegtuig weggaan zonder mij. Op die dag kwam er een vriendin van mijn tante. Ik had die vrouw nog nooit gezien. Is die vrouw die dag bij me gekomen, heeft ze met me gesproken en gebeden. Daarom had ik mijn vliegtuig moeten missen. Deze vrouw heeft boodschappen van engelen voor me gebracht. Want ik ging terug naar een land met veel pijn en verdriet en verbitterdheid. Ja. Dus Glenn, en dan ga ik nog een klein dingetje vertellen. Mijn ex-partner heeft me bijna vermoord. Hij is in dat huis van mijn vriendin met een ijzeren staaf. En kijk hè, de sneeuw lag zoveel in Apeldoorn. Is hij dwars Dat door is in huis Nederland. gekomen. Is in Nederland gebeurd. De hele dag, Glenn, kon ik niet slapen. Het leek alsof naalden. Ik voelde, er gaat iets gebeuren. Mijn hele lijf zei, er gaat iets met me gebeuren. Er gaat iets met me gebeuren, Glenn. En die man is tot in dat huis, heeft alle ramen gebroken. Is door dat huis gerend. Tot in dat huis van de buren om me te vermoorden. En kijk hè, ik was toen de tijd niet zo dik. Maar er lag sneeuw overal en ik was op blote voeten. Ik was op weg om naar mijn nachtdienst te gaan. Ja. En het is hem niet gelukt om me te vermoorden. En ik heb daarna zoveel meegemaakt, Glenn. Maar dit is een beetje in een notendop waarvan ik weet. En al deze dingen, Glenn. Ik heb iedereen vergeven. Ik heb zelf die man vergeven. Ja. Want precies wat je zegt. My purpose here on earth. God had a greater purpose for me. Ja. And I know it now. Ja.
mijn leven is nog, ik ben hier waar ik ooit ben begonnen. Well, it is Het is veel. yeah, it is het is belangrijk om te horen dat you went through all of that, and so that you can understand your journey here on earth. But one thing I want to ask, no, while you were going through all those difficult moments, how have you've been coping with the situation? And people may think that you have put yourself in those situations, but most of the times we don't know. So it's a journey that we all have chosen for ourselves. No, doesn't mean that while you are here, you know what you have to go through. But the thing is, this is very important for people to understand. No, when a new soul come on this planet, Mhm. they always begin, slow with the most easy things, and as they grow, they chose the most difficult situations, the That's most true. difficult life. So when you see people go through life like yours, means that you have been here quite a lot of times. Ik heb het gezien, Glenn. Ik Yeah, heb het helemaal gezien. yeah, Quite a lot. En yeah, daarom zeg ik, je zie in mijn hart, I don't hold no grudge. yeah, Never, nooit, tegen niemand. Zelf die man niet. Ik yeah, praat met hem. Sterker nog, ik heb alleen maar liefde voor hem. Want yeah, die journey heeft mij hier gebracht. Als yeah. hij niet de compassie had gehad om met mij te trouwen, was ik hier niet om Gods werk voor te zetten. Dus het was een difficult situation om uiteindelijk to bloom like a flower. Okay, as I'm listening to you, it seems like you came here to learn about forgiveness, or you have been through a lot that you didn't forgive in your first lives, and you came here to learn to forgive, because, as you know, when we decide that we want to experience something here, if we don't complete our mission, we have to come back. That's karma. You understand? That's true. So That's true. I want you to tell our viewers Mhm. what is the mindset, what is the mechanism that you use in order to forgive and forget and be free from all that what people Pain has and done to burden. you. Weet je waar het mee begint, Glenn? Yeah, Ik tell heb me. altijd gezegd voor mij, what is the true meaning of forgiveness? Mhm. We houden ervan om te zeggen, I can forgive, but I cannot forget, bla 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 bla. Ja. Weet je, dan denk ik, ja, je bent niet de mens, je bent geen katjo, je gaat het niet vergeten. Ja. But I choose to forget. I choose to forget. Why? Omdat als ik loslaat, vergeven is loslaten. Yes. Dan moet je loslaten van de pijn, loslaten van de burden, in order to become. Ja. En je hebt iets heel moois gezegd, Glenn, want terwijl je eigenlijk tegen mij zei, ik ben teruggekomen om te leren om te vergeven. Ja. Toen je dat zei, heb ik al mijn levens die ik heb gehad, zijn even door me heen geflasht. Ja. En allemaal ben ik boos geweest. Mhm. Ik ben heel mijn leven lang, als klein meisje, als je naar mijn foto's kijkt, niet op eentje lag ik. Ik Ja. was altijd boos. Ja. Boos. En ik weet het, als slavin ben ik boos geweest. Als Aziatische man ben ik boos geweest. Ik ben heel boos geweest. Maar ik ben niet boos. Ik ben niet meer boos. Ja. En om te kunnen vergeven, Glenn, Mhm. moet ik mezelf losmaken. Want weet je wat? Sadhguru zegt iets, hè? Als jij mij boos maakt, dan ben jij in controle van mij. Want hoe Yes. kan jij mij boos maken? Hij zegt, elke emotie behoort mij toe.
Ja, Pijn behoort mij toe. ja. Blijdschap behoort mij toe. Mhm. Liefde behoort mij toe. Jij kan dat niet aan me geven. Dus op het moment dat wij nu in een discussie zijn en ik zeg, Glenn, jij maakt mij boos, dan geef ik jou kracht over mij. En Ja. dat heb je niet. Dat heb je niet. Very Dus good. ik ben in controle van mijn eigen. Dus als jij je demonen hebt, go and deal with them. Ik breek met jou. Ik ben niet boos op je. Morgen knuffel ik je ook gewoon weer. But I know how to eat with you. Yeah. You know, most people don't know that forgiveness is for yourself. It is not Whenever for I the have, other. yes, it's for the other, but mostly for yourself. It's not for the other. It's not for the other. It's for Ah, yourself. okay. It's mostly It's for not for the the other. It's not. yes, yes. Whenever we find ourselves in a situation where we need to forgive, that's a big opportunity because, you know, there are certain things that we need to overcome, and there are levels of rewards. Forgiveness is one of them, that the rewards, when you forgive and forget and be healed from that, the reward is big. So that's very important. Well said. Esse aqui é o programa The Great Awakening. Nós estamos conversando com Brigitte. Então, sua história é fascinante. Nós estamos back disso aqui para a continuação do programa aqui, a conversação. Saludos aqui for de Holanda. Para mim é privilégio para estar em casa e para mim é uma invitação para o evento Corsão Aspierta, que lá toma lugar dia 2, 3 e 4 de maio. Para mim é honor como eu posso formar parte de grupo que eu vim para servir. Abo. Que eu posso por verwacht com Ami lo 13. Ami lo corda boso com Abo tem a história. Abo tem a pergunta de como eu nasce, o tempo como eu nasce, de como a coisa que está passando. Que é meu propósito de vida? Abo tem a contesta. Me lo acordavo que abo tem tudo contesta, pero achis dúvida. Pues la que nos topa na Corsão Aspierta. Time has come. Corso Aspierta. Curaçao has awakened. An awakening for mind, heart, and soul. Join us for a transformational weekend of spirituality and music. May 2nd and Saturday, May 3rd, for 2 unforgettable days of spiritual connection and inspiration at the luxurious WTC Curaçao Auditorium. Then on Sunday, May 4th, the celebration reaches its peak at Bracapodi May Amphitheater Curaçao in a live music concert featuring the island's best musicians and singers, performing new music by Coach Glenn and the IA Music Magic Library. Dive into profound insights and uplifting experiences as we explore the essence of spirituality. For tickets and info, visit corsuaspierta.com. Don't miss this unforgettable 3-day journey of inspiration, connection, and soul-stirring music. Awaken, inspire, celebrate. Nós estamos back no programa The Great Awakening, conversando com Brigitte. Então, Brigitte está conversando conosco sobre alguma coisa sumamente importante. Me sinto seguro que tem hobby, gente que estou identificando mesmo com Brigitte, sua história. E now, Brigitte, I want us, ik wil dat we nu gaan in your spiritual journey. Ik weet dat je hebt gezegd dat je wist van het kleins dat je, weet je, geestelijk was. Maar ik geloof dat door de feit dat we moeten vergeten, zodat die proces beter, zodat we het proces beter kan meemaken.
Dus when was your awareness that, hey, this is spiritually, this is something that I have to take notice of it and work on it? When was the time? Weet je, Glenn, ik heb ayahuasca gedaan. Okay. Ik heb een vriendin die heeft me al heel lang gevraagd om ayahuasca te doen. En eigenlijk wilde ik het niet. Omdat ik niet van psychedelic dingen houd. Daar hou ik helemaal niet van. Maar op aandringen van haar heb ik het gedaan. En Maar ik weet één dat vraag. er- Hoe, Ja. hoe komt het dat mensen jij heeft gevraagd om ayahuasca te doen? No, kijk, Where ze were weet you dat in ik your heel- life at that moment? No, she is like a sister to me. And she is always busy with finding herself. And Okay. to be connected with the earth. En ze weet ook hoe ik in het leven sta. Dus Ja. ze zei, Brigitte, kom het een keer doen. Kom het een keer doen. Kom het een keer doen. En ik wilde het eigenlijk niet. Uiteindelijk heb ik gezwicht. Ik zal je Mhm. zeggen, Glenn, ik kwam daar aan. Was a bunch of white people. Zij en ik waren de enige blacks daar. En ik kom daar aan. Dit heb ik altijd gehad. Hè. Ik kan in een ruimte komen. En ik kan je gewoon lezen. Ik kan zeggen wie is. Wie wat heeft. Wie. Mijn gave is op een andere manier. Ja. En ik kwam daar aan en ik zeg tegen haar. Ik zeg alleen. Deze mensen die hier zijn, zitten vol entiteiten. Ik voel alleen maar onverwerkte emoties hier. Mhm. Glenn, ik zal je zeggen, zie je hoe de zon zo op me schijnt? Ja. Wat doen ze? Je gaat met iedereen heeft een matras en dan heb je een kussen moet je meenemen en een laken. En iedereen zit met een laken en die begeleiders zitten voorin in pitch dark black en dan gaan ze chanten en dan brengen ze drinken voor je. Ja. Iedereen, dus alle ramen en gordijnen deden ze dicht. Maar bij mij hadden ze één raam helemaal achter in die hoek. Hadden ze zo een stukje de gordijn opengelaten. Ja. En dat licht van de maan scheen alleen op mij. Mijn Mhm. vriendin zei ook, je kon niets zien. Maar iedereen zag een klein stukje alleen van mij gezien. Ja. En ik heb de eerste drank genomen. Iedereen om me heen gillen. Ik zeg het je, ik heb entiteiten gezien beyond. Mhm. Want wanneer je daar zo bent, dan zie je wat je met je blote ogen niet kan zien. Niet kan zien. Ja. Maar ik ben niet in trance gegaan. Mhm. Na de eerste. En toen hebben ze me een tweede gegeven. Op Dat diezelfde ben ik dag? ook niet- op diezelfde dag. Heel Oké. veel mensen nemen geen tweede. Hebben ze me een tweede gegeven. Maar ik moet even een klein stukje ervoor gaan. Voordat we die journey doen, moesten we allemaal een kaart trekken. En dan moesten we die kaart, we mochten niet kijken, moesten we het onder dat matras zetten. Mhm. Toen zijn we die spirituele journey ingegaan. Dit is heel belangrijk. Dus ik heb een kaart getrokken, onder dat matras gegaan. En toen ik die tweede ayahuasca nam, heb ik al mijn levens gezien. Ik ben begonnen. Al Ik je zag- levens, voorleven. Al mijn voorlevens Oké. heb ik allemaal gezien. En niets wat ik heb gezien op die dag, ik ga je kort meenemen, heb ik niet al gezien in een droom of als ik iets ruik of muziek hoor, brengt het me daar terug. Ja. Altijd gevoeld. Ja. Ja. Maar ik wist niet wat die connectie was. Ja. Daar ben ik die dag achter gekomen. Glenn, ik zat daar en ik zat op een troon. Ik zat niet echt op een troon, maar ik zat iets hoger. En er Mhm. waren alleen maar mensen om me heen. En Glenn, ik had helemaal wit aan. Helemaal wit. Mhm. En alleen maar goud had ik om me heen. En ik hou van goud. Ik hou echt heel veel van goud. En ik had alleen maar goud om me heen. En ik keek zo naar dat licht, Glenn. Heb ik me als slavin gezien. Staan huilen. Ergens in Harlem of New Orleans stond ik te huilen om mijn kinderen. Die ze van me af hebben genomen. En ik ben jong gestorven. Ik denk, ik was nog geen 30. Met veel pijn en verdriet. Ik heb nog een ander leven van me gezien. Glenn, één ding moet je van me weten. Ik kan heel goed koken. Ik kan van een klein ding, een blikje sardine, kan ik een culinair gerecht maken. Vraag het aan de mensen die me kennen. Ik geloof je, je bent Surinamer.
Maar toch, de Surinaamse begrippen kan ik heel goed kopen. Ja. Ja, er zit ook gradaties erin. En ik heb mezelf gezien als Aziatische man. Oké. Oude Aziatische man. En waar ik langs de weg eten stond te verkopen. En ik ben gewoon letterlijk gestorven van vermoeidheid en oververmoeidheid. Oké, mi kepa turende tu manota la bisa la mira su mes como un hamburger asiático. Ja. En op een Maak gegeven doorgaan. moment, Glenn, Ja. kwam ik terug. En toen was ik Brigitte. En ik keek om me heen, Glenn. En ik zag dat ik helemaal wit had. Alleen maar met goud om me heen. Helemaal weer die vrouw die ik ooit ben geweest. En toen ben ik bijgekomen. Ik zeg het je, Glenn, ik ben echt helemaal niet te trans gegaan. Heb ik ze Florida water gevraagd. Heb ik ze Florida water om heel dat matras gezet. Want de hele avond stonden daar entiteiten om me aan te vallen. Maar ze konden me niets maken. Die volgende ochtend moesten we onze kaart nemen. En weet je wat op mijn kaart stond, Glenn? Tell me. Je bent waar je ooit weer bent begonnen. Wow. Ik ben die vrouw die ik ooit ben geweest. En als ik je vertel over mijn journey, als ik je vertel over mijn carrière, als ik je vertel over wie ik allemaal in dit leven heb geholpen en hoeveel licht ik in mensen hun leven heb gebracht. Maar wat er moest gebeuren, en dat is de afgelopen jaren met me gebeurd, Glenn, ik ben heel ziek geworden. Ik ben aan mijn hart geopereerd. Ik ben, wat mentaal niet met me is gebeurd, want ik ben mentaal een van de meest sterke mensen die ik aan bereik, is met mijn lichaam gebeurd. Ik ben ziek geworden. Ik kon niet meer lopen, ik kon niet meer praten. Ziek. Maar wat ik heb moeten doen, je hebt het gezegd, ik heb moeten vergeven. Yes. Ik heb alles moeten vergeven in orde om nu weer mezelf te zijn. Om, weet je, mijn werk die ik ooit, ik ben hier op aarde gekomen om licht te brengen voor mensen. Om ze te helpen, om te zijn wie ze willen zijn. Hun persoonlijke journey, hun persoonlijke groei. Maar eerst moet jij without pijn en fouten zijn. Ja, Want begin ik met kan jij. jou niet helpen. Het begint met jou. Zo. Ja. Ik spreek nooit kwaad over een ander. Ik zeg nooit iets gemeens van een ander. Ik heb niet eens gedachten over, ik vind je gemeen of ik heb het niet. Ja. En ik ben die vrouw aan het worden nu. Ik ben aan het helen, aan het genezen. Dus het is nu tijd voor mij om het werk van God en mijn gaves te gebruiken, dat ze enlightened zijn met wie ik eigenlijk ben gekomen om te zijn. Okay, very good. On that notice, I have to let people know that mitikula usan saku orang matopa Brigitte en when I recommendami papi kune en door papi kune en we hebben niet lang gesproken. Ik zeg direct tegen jou, ik wil een interview met jou. So na momento ko escuchele, number uno, energéticamente mas sinto un connection hopi fuerte con él. Então, número 2, mas com sua história, anche sua história também está interessante e fascinante para nós viewers e para mim mesmo. Mas, boas, me não alage contar me turcos. Então, para sobre, mas sinto que tem algo. Então, ora, mas puntrele, vai chegar essa entrevista porque eu digo, não, me digo, não, me digo, não, plataforma, so, o tempo chega. Uw tijd is nu om te beginnen om jouw gaven te gebruiken om mensen te helpen. This is your day. This is your time. Oké? So, ik wil je één ding vragen. De persoon die introduceert me naar Nancy. Kita pada boa experiência, por sobre abu Nancy também tem uma experiência fascinante. Kita pada, what was your connection with Nancy en al die dingen? Nou, ik zal je zeggen, Nancy is mijn engel hier op aarde geweest. Want ik heb, toen ik hier zo kwam wonen, Nancy's dochter en mijn dochter, die verschillen letterlijk 4 dagen van elkaar. Ja. Mijn dochter is 6 jaar, 3 dagen. En haar dochter is 9 of 10. 9 is haar dochter jaren. Oké. En Nancy heeft me ook altijd geholpen met de oppas, want ik werkte als verpleegkundige, nachtdiensten. Heeft ze me altijd geholpen met Kelly.
Ja. En ik heb altijd een hele sterke band met Nancy gehad. Maar op een of andere manier hebben Nancy en ik elkaar altijd gewoon gelaten in onze waarden. Dus we deden veel met elkaar, maar we zijn nooit de diepgang met elkaar ingegaan. Ja. Totdat ik vorig jaar naar Curaçao ging. En ik belde er. Ik zou met mijn zoontje Jij gaan. hebt, En ik belde- jij hebt haar gebeld. Ik heb haar gebeld. Ik zeg, Nancy, ik ga naar Curaçao. En ik zeg, ik ga eindelijk weer na zoveel jaren. En weet je wat ze tegen me zegt? Ze zegt, Brie, ik ben hier. Ik zeg, ben je daar? Het was meant to be. We hebben de echt allerleukste, mooie, spirituele Connectie. connectie met elkaar gehad daar. En ja, het is echt mijn zus. Het is altijd geweest. We wisten dat het er was. Maar nu zijn we zijn tot onze higher self aan het komen. Zij Ja. maakt de spirituele journey mee. Ik heb het altijd al gehad. Want ook als klein meisje al, hè, wat ik je zeg, ik dans ook met de spirits. Ook Mhm. gewoon vanuit mijn Surinaams zijn. Hè, Ja. Jullie weten dat in Suriname een hele sterke cultuur is. Op Curaçao heb ik ook als 19-jarige meisje ook een kleine jongen geholpen die helemaal, niemand kon hem helpen. Dominicanen hadden zijn ouders voor hem betaald. Haitianen, niemand kon hem helpen. En die jongen komt met mij en ik haal die spirit in één keer van die jongen weg. Yep, yep. Zo, met Nancy, hoe Ja. lang hoe lang was het jaar nadat jullie weer in contact was gekomen? Nou, Nancy heeft een tijdje is ze terug naar Curaçao gegaan. En Ja. toch belde ik er altijd. Ik stuurde er altijd weer berichten. Oké, En dan oké. kwam ik er weer even op Facebook tegen. Dus we hadden elkaar zeker bijna proximaal 10 jaar een beetje uit het oog verloren. Ja, Ja, best wel lang. Best wel lang. ja, ja. Best wel lang. Ja, Oké. ja. Zo, Maar nu zo- bellen we iedere dag. Je weet dat ik contact heb met Nancy en ze praat Ja. altijd. Dat ontmoeting dat jullie Ja. hadden vorig jaar, Ja. ze praat over jou en vooral de manier hoe jullie die connection hebben Ja. in een geestelijke gezin, hoor. Dus, Ja, absoluut. want ze weet dat ik ben veel geïnteresseerd in dat, no? En zo Ja. vertel me een Ja. heleboel dingen van jou. Daarom Ja. wou ik met je praten en voor dit interview. Zo, Ja. maar ik denk kan ik je zeggen, ja, je moet, nu is je tijd, want we zijn nu, zoals je weet, in de tijd van Ascension. Dus Ja. nu Ja. is de tijd voor alle mensen die awakened zijn, om Mhm. erin te gaan om zijn werk te doen, dat ze hier, Mhm. dat heeft hun hier gebracht. Dus, Ja. The purpose on earth. yes, Fulfill your purpose on earth. door mede van deze programma, we welcome you Thank in you. your power, my dear sister. Welcome you. Amen. Okay? Amen. So, you moet, now what you need to do, you need to figure out how you're going to do it to serve. You're serving people, you are doing it, I'm but already in a serving people. way that, yes, the public, because like I told you, Jesus said, let your light so shine before men and glorify your Father which is in heaven. And your Father which is in heaven will reward you. So, Amen. this is your time. Esse aqui é o programa The Great Awakening. Nós estamos conversando uma conversação interessante com Brigitte. Anto onde é coisa com a mita sacafo. Se tiende que não to aqui programa aqui, bisame que com aba sacafo pa aba. Diz é brevemente. Se a mim posso sacar algo for de conversação aqui tá, que é importante para nós perdonar. Para motivo que é reward, é recompensa. Onde é recompensa não de mais alto, no momento que nós perdonar. Se você uma pessoa que está aqui programa que está passando dor de ópicos, que gente está fazendo contra o ava passa de cos, que gente passa do a hasi cubo, então tem problema para perdonar e lagabai,
essa aqui tá uma oportunidade para o Porto, mas é exemplo de Brigitte e perdonar, because no momento que você esse você assim abo é grande favor e esse é o qual que te traz healing. Maneira você mesmo escuta Brigitte avisa que ela passa door de enfermidade. No momento que ela realiza como tenho forgive, então esse kan je even vertellen of dat je heeft meegemaakt, dat je bewust bent geworden om vergiffenis te geven en te vragen. En hoe het je heeft... hoe het tot stand is gekomen. Ja, met je healing. Met je gezondheid. Weet je wat het is, Glenn? Een keer heeft de psycholoog iets tegen me gezegd. Ze zegt gewoon los. Een klein kind, 6 jaar, gewoon een situatie. Een kind van 6 jaar, die wordt gepest op school. En die gaat naar zijn moeder. En die zegt, of ik ga naar jou, papa. Papa, ik word gepest op school. Jij zegt, pest terug. Je bent klaar met me. Morgen kom ik weer bij jou. En ik zeg, papa, ik word gepest op school. Dan zeg je, maar ga naar de juffrouw en zeg het aan de juffrouw. Ja. Overmorgen kom ik weer bij jou. Ik zeg, papa, ik word gepest. Je zegt tegen me, maak mijn hoofd niet moe. Mm-hmm. De 4e keer stuur je me naar school en zeg ik, papa, ik heb buikpijn. Nu stuur je me niet naar school. Iedere keer als je me naar school stuurt, krijg ik weer buikpijn. Je brengt me naar de dokter. Je brengt me naar psychologen. Ze doen onderzoeken. Mijn buik doet me zo pijn dat ik niet kan lopen. Maar niemand kan iets vinden. Mm-hmm. Wanneer je mentale pijn hebt, dan gaat die pijn overal in je lijf zitten. Ja. Want weet je wat het is, Glenn? Dan word je ook echt ziek. Omdat er geen gehoor is gegeven aan de mentale pijn die je hebt. Die abuse die je meegemaakt hebt. Ja. Als je niet gaat genezen, weet je Glenn, ons grootste orgaan op ons lijf is ons huid. Hè? Ja. En we bestaan voor 80% uit water. En water leeft. Dus als wij geen mooie dingen zeggen tegen ons lijf, dan wordt ons lijf ziek. Ja. Waarom denk je dat Surinamers elk jaar oud en nieuw water nemen? Dan bidden we voor het water, zetten we kruiden voor het water en dan gaan we spiritueel schoon weer het in. Je kan het gewoon met een glas water doen die je drinkt. Ja, Bid ervoor en dan drink je het. Dus Glenn, ik heb altijd geweten, en ik zeg het je, ik had het niet, want ik ben iemand, als je me iets aandoet, Glenn, ik zweer het, al lig je hier op de grond, ik stap over je heen. Voor mij besta je niet. Ik ben zwart-wit. Ja. Maar het leven is niet zwart-wit. Er zitten heel veel nuances in. Ja. En ik zal je zeggen, Glenn, weet je hoe ik heb leren vergeven? De eerste keer dat ik vergeven heb. Dus deze man, mijn ex-partner, heeft 7 jaar lang me naar de rechter gebracht om tegen me te procederen, want hij wilde mijn kind zien. Die man had mij gezegd dat als hij mij niet kon krijgen, hij mij en mijn kind zou vermoorden. En hij had zijn woorden bij zijn daden gezet, want hij had me aangevallen. Toch wilde de Nederlandse rechtbank dat ik mijn kind van deze man moest brengen om te zien. Glenn, 7 jaar later, slaat de rechter met haar hamer. Weet je wat ze zegt? Hij wilde jou vermoorden, niet dat kind. Hou het nog 1 keer tegen, krijg je een boete van €1000. Ik denk €1000, Jonas. Ik denk oké, is goed. Dan hebben we mediation gehad. Dan zijn we hier gegaan naar een mediator. Die mediator vroeg €250 per sessie. En die vrouw had bedacht dat ik 10 sessies nodig zou hebben voordat ik überhaupt een woord tegen deze man zou zeggen. Ja. De eerste keer zijn we gegaan. We zaten daar, we zijn apart van elkaar naar binnen gekomen, want ik was natuurlijk heel bang voor hem. En de tweede keer is die vrouw naar boven gerend, terwijl ze weet dat ik angstig was voor die man. Is ze naar boven gerend, want ze wilde een contract gaan tekenen. Mm-hmm. En hij zat een beetje daar, helemaal boos, zat hij echt met een boze blik. En ik zat daar en ik zat een beetje in mijn portemonnee te kijken. En ik kwam een foto van mijn dochter tegen. En ik pakte die foto en ik zei tegen hem, deze foto is van jou. En ik zag heel die man zijn blik veranderen. Ja. Dus die man werd na
7 of 8 jaren werd die man waar ik ooit verliefd op ben geworden, zijn hele demeanor veranderde. En hij zegt, is die foto echt voor mij? Ik zeg, ja, die foto is voor jou, je mag het hebben. Hij zegt, zo, ze is groot geworden. En toen zat ik daar en iets zei tegen mij. Brigitte, je moet met deze man praten. En die mediator kwam naar beneden en ze wilde gaan beginnen met de sessie, bla bla bla. En toen heb ik er gezegd, mag ik even iets tegen Louis zeggen? Hoorde, nee, daar zijn we nog niet in 9 sessies. Ik zeg, mevrouw, luister even. Wij betalen u, ik wil nu iets tegen hem zeggen. Oké. Ik heb hem gezegd, ik ga zijn naam niet noemen. Ik zeg, ik wil iets tegen je zeggen. Hij zegt, wat is het? Ik heb gezegd, ik wil je vragen om mij te vergeven van alle pijn die ik jou heb aangedaan, bewust of onbewust. Want weet je wat het is, Glenn? Die man heeft mij bijna vermoord, maar waarom heeft hij het gedaan? Ik deed waarschijnlijk iets in zijn hoofd die niet kon. Dus of ik het bewust of onbewust heb gedaan, hij had verwachtingen van mij. Ik voldeed niet aan die verwachtingen. Dus eigenlijk ben ik hem een apology. I have to apologize to him. That I didn't, weet je wel, level to his expectations. En ik heb hem gezegd, weet je, ik had een betere vrouw kunnen zijn als ik niet zo jong was geweest. Want hij was 10 jaar ouder dan mij. Dus ik vraag jou om mij te vergeven voor alle pijn en verdriet wat ik je heb aangedaan. Weet je wat die man daar heeft gezegd? Weet je wat die man daar heeft gezegd? Die man heeft voor het eerst na 7 jaar toegegeven dat hij was gekomen om me te vermoorden. Hij begon te huilen. Huilen. Hij zegt, ik heb je nooit willen vermoorden. Na 7 jaar viel alle angst die ik had weg. Glenn, ik kon niet eens de straat opgaan, zo bang was ik. Tot de dag van vandaag moet ik op een geheim adres. Ik liep met zulke grote messen. Als ik nachtdienst had, rende ik om achter iedere auto te kijken of hij niet daar was. You Na have 7 jaar yourself. vergiffenis. Yeah. En dit is mijn spiritual awakening. Esse aqui é o programa The Great Awakening, conversando com Brigitte. Mas bisau que programa que também é interessante. Diz que nós estamos com a conclusão do programa aqui e nossa conversação com Brigitte. Não vai. Diz aqui nós estamos. Jeff Cleckley, author of I Walk Amongst Gods, which entails my near-death experience. I'm inviting you to join me for a weekend of awakening. We will engage in discussions about my book. I will go into depth about my interactions with the Archangel Metatron and what it was like to stand in the presence of the Creator. I will also teach you the techniques that I was taught as I stood in the second heaven. So please join me for a wonderful weekend of discovery, connection, and enlightenment. I'll see you soon. Nós estamos back no programa The Great Awakening. Nós estamos chegando na conclusão do programa de AUE, conversando, uma conversação interessante com Brigitte. Brigitte, wow. That's the best word that I can say. Wow. Forgiveness. Na momento que nós perdonar e pedir perdão, nós dá release nos mesmos. Então, no momento que ela pede, a pessoa que depois de 7 anos de tortura mental, de medo, ela pede a pessoa que perdão, ela ganha sua própria liberdade. E mesmo a liberação, mesmo dor de tomar a ação correta. A mim sempre me avisa, ora que você sente que o ende assim, dano, você rabia de uma culpa, somewhere, somehow, é a melhor maneira de humilhar o mês. Então, qual a melhor maneira para humilhar o mês? Dor de tomar a iniciativa de pedir perdão, mas perdão genuíno, sim. Porque é possível que você possa fazer lip service, dor de dizer, bisa, vou perdonar-me. Pero é mesmo bem foi o coração, porque o perdão realmente está uma vibração, uma energia hopi above. Mais largo, botene, cana, com unforgiveness, mais tanto, mais lhe está venenado. Ja? Maioria gente que está morrer
di malesa ng kunam ta comprende di ko na ngayele ta pa motivo di unforgiveness. Forgiveness needs to be something that we need to practice continually, because there are things that we need to forgive that we know, but there are things that we need to forgive that we don't know. So that's very important. I have told this story once when I was 8 years old. It is a custom when we do onze heilige communie. Communie. I did it And also. Yeah. so Yeah. in the Curacao, they kill a goat and they make soup and carne soba. Yeah. Soba. Yeah. And they Yeah. put the adults sit Uh, and the children sit apart. yeah. So that there They was a also. boy that was 1 year older than me that was sitting next to me. And I have something, when I eat, I always leave the best for last. So I You leave please. my meat for Iedereen. Sarado sa lang met your place. So this guy finished it before me, and he said, "You don't want that?" And he took it. I didn't give him an answer, so he took my meat, my stoba, my carne stoba, and he ate it. So my best for last was gone. Yeah, I know. I know. So I was a kid, 8 years old. When I was in my 40s, I saw this guy for the first time after a long time, and immediately I was in my The car and trauma he came was back. on the foot. No, immediately I heard something tell me you have to forgive him, Mhm. and I did. Mhm. Immediately, it was an audit voice Yeah. that I felt, and it said you need to forgive him. So there are some people that we need to forgive that we don't know, that we have forgotten. So it is very Yeah. important. Brigitte, mas dankie pa bo oportunidade que we doen aan ons aqui. Ik zal je iets zeggen. Officially, I am extending myself, my hands of help, to help you begin with your work that you are here to do. So I'm extending you all the help that you think that you're gonna need from me. Okay? Mas So dankie. mita na bo ordo anto kumasya desordo também se timeste. Dus I'm here to help, okay? Because you have Thank to you. do your work. Because we need your work. Nenhum de nós não está aqui por nada. Nós tur tá necessário aqui, né? Então nós tur de mestre de outro. Nós tur. Hasta não que escuta e mira. Felizmente para Edsel Petronilha, Camucha Palomino, Steve Williams, Mijarda Mendes Semedo, Alan Vidic. Nós temos também Kelly Gerard. Kelly! Mi Kelly, wat είναι? Kelly conta. Nós temos também Charlene Mercera, Edita Figueroa, nós temos Milaika Scharbay, Suzette Royer, JCM Groot, Eva Push. Então espero que eu pronuncie bom. Charlene Mercera, Suzette Royer. Você reconhece pariente, né? Zijn sommige van die namen bekend voor jou? Suzette Royer. Nou, ik Destin hoorde Contiello. Kelly, maar Huh? nee. Ik wist niet hoe de mensen moesten kijken. Ik wist het Oké. niet. Diana Daisy Leon Alvarez, Charlene Winster, felizmente para Charlene. René Rosalia, felizmente para René Rosalia também. En tu também, mas eu pinto mesmo, mas eu pinto mesmo te wago aqui. Dat was een plezier. Het was een genoegen. Meneer de Bies. Welkom. Hey, een keertje waren we in een concert in een gemeente. Ja. Ja. And whenever I go to a presentation, I have to break the ice, no? Mhm. So I went and I stand behind the mic and I say, it wasn't Dutch, it was in een kerk, Nederlandse gemeente. Ja. En ik zeg tegen de mensen, dames en heren, het is een
voorgerecht om hier te zijn. Iedereen dacht die man kan geen Nederlands praten. Iedereen begint te lachen. Dus I have broken the ice. Hey, Masha Ja. Danki, your last words to our audience? Nou, zeker bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie dat filmpje delen met anderen, weet je wel. Dat mensen ook weten van the true meaning of life is forgiveness. And if you hold on to pain, it will carry you for the rest of your life. En Ja. ik weet het, we zeggen altijd, ik wil niet vergeven, bla bla bla. The worst thing has happened to me. But in order to be, you have to forgive. Yes. Okay. Yeah? Masha Danki, Ambri, let's stay in contact, okay? I want to Do it. work with you. I want to work with you. Thank you. Now that I'm living in Holland, we're gonna do a few things We together. have to help connect. as We have much to connect. folks as possible. Okay, and We will. one of the things I want to taste your food. So not You your have to, food, I'm going. I mean your No. Whatever you want, I will cook it for you. okay. I'm a roti. Als je van pom houdt, Pom. Wow. Roti pom en is pom. Nee, maar pom, echt mijn pom is een 10. Het is echt een 10. Als je van pom houdt, maak ik roti voor je. Maar roti met lekkere roti. Oké. Roti met geiten, schapenvlees. Está bom, de visão. Dag allemaal, dag Nancy. Weet je, Doei, als je klaar bent met die eten van je pom, dan ga je gewoon Suriname taki praten, man. Dat bedoel ik, gelijk. Mensen, dat we een plezier. Hey, tu cosmo, Ambri. Hey, mensen, dat we een plezier zien, we worden ouwe. Tem programa aqui, me queira evitar você para corda, compra bolso ticket, isso não na coisa corda, como bolso ticket para sobrar. Não sei chega tem ponto final de programa, de evento, nós chegando cerca de efeito não, corda, compra o ticket para não que for. The time has come. Corso Aspirta. Curaçao has awakened. An awakening for mind, heart, and soul. Join us for a transformational weekend of spirituality and music. May 2nd and Saturday, May 3rd, for 2 unforgettable days of spiritual connection and inspiration at the luxurious WTC Curaçao Auditorium. Then on Sunday, May 4th, the celebration reaches its peak at Bracapodi May Amphitheater Curaçao in a live music concert featuring the island's best musicians and singers, performing new music by Coach Glenn and the IA Music Magic Library. Dive into profound insights and uplifting experiences as we explore the essence of spirituality. For tickets and info, visit corsuaspierta.com. Don't miss this unforgettable 3-day journey of inspiration, connection, and soul-stirring music. Awaken, inspire, celebrate. Fayanga, bo coach de sanação, transformação e relação. E caminha para sanação. Sanação, na final, não te trata de direita bom mês, ou não te trata de buscar método novo, ou conhecimento, para complementar, ou fix bom mês. Sanação real, da unificação de queda tranquilo, relajar lo suficiente conectando back borrosea pa asina bocorda de verdade quem botar e pasina pa compreender bo paz sempre tabata interno e quesaki nunca bono a perder solamente el aguardo lubida pa sanação toma lugar vamos ser volve back na calma e padem realizar sempre botava tá completo. E bisando essa aqui, me quero invitar tour para dia 2 e 3 de maio aqui na tremendo evento na WTC Curaçao Aspierta, qual culmina em bem de vibração alto na Bracaput May. Wak pa bono queda fo, men di compra bocarci, subir o link de curaçaoaspierta.com para botar parte da transformação.
De forma aqui, nós está despedido e passando para... O que está passando aqui? What is happening here? Aqui, a miséria aqui, aqui. Sim, nós também temos o programa The Great Awakening, a plataforma que é em curso novo, o movimento em costume com ele. Anda põe para curso novo aqui, então explicava como para navegador de não, que é na hora que me não se acompanha se está aqui da Bira Grande, não me waco. Ok. So, lagami sa ako sa gusto programa de AWE, corda comment, corda share e vídeo aqui. E agora nós recordamos também, o vídeo aqui está queda aqui riba, pero a maioria de vídeo não que nós também tem, também guarda que está e botar oficialmente riba nossa plataforma de elevação espiritual, que ainda nós também está criando uma comunidade e nós temos que deixar para virar membro, está completamente grátis. Então, a maioria de vídeo não, começando foi na marca que nós começar, maneira você anota, o último vídeo que eu tenho de minha conversação com Camélia, eu tenho completo somente riba e plataforma de elevação espiritual, ok? Pessoal que me ensinam carte corda, corsoaspierta.com e botar aí bo carte para por assistir na evento no dia 2, 3 e 4. Esse dia concerto tá a parte, pero no momento que vou comprar boa entrada a dia 2 e dia 3, e concerto também tá dentro, ok? So, se vou comprar entrada para dia só, vou ter que comprar entrada para o concerto também, pero se vou comprar para 2 dias, vou ter o concerto inclui dentro, ok? Qual é desconto tremendo. Mas me quero evitar usar junto comigo. By the way, o programa de ayer, não por trabalhador, para motivo não técnico, Et voilà la chose. Mi que está contento, si guari que não dice. Contento, riba mi ser. Sueza, ripesa, balancesa. Attention. Música moi, Zucla, Tiboala, en position, tout le comme ça, musique en moi, Zucla, Tiboala, mi que está contento, si guari que não dice. Guarda bucuta, piles de vida. Tengo tá rico, pero não a cuida. Tengo os placa no compra, saúde ele não tá coiunda. Norte, tão agulha, bate na curva de manis. Quer sa não tá contente, o rebega vai não tem medo, não gasta não tempo. Felicidade por nada, usa o fé como arma. Bendición na vida, pedi Deus a mirar. First annual local and international. Que bonito smile.
my way. Me não chega ainda, but I believe que o destino junto cerca. Me não timbura passo me bendição não chega. Gotta keep moving com fé e com segurança. Me tá on my way, me tá on my way. Oh, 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 oh. Me tá on my way, me tá on my way. Oh, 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 oh. Me tá on my way. El camino tá largo. Ma casi give up e perde a esperança. Brava mi crece de tus circunstancias. The struggle ma descubrí mi abundancia. Me tá on my way, me tá on my way. Oh, oh, oh. I'm his. Oh, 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 oh. Me tá on my way, me tá on my way. Oh, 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 oh. Me tá on my way. Sin duda. Mil llave, mi alma te trae fe llave. Fama no te con legacy te juega. Inspired the mission, a botar target. Esa quita preso con meta. Es un puta hambra pa' llegar. No valo de momento aquí. No valo de momento aquí. Logo logra si bon start on. No duro na cause no buy phone. Logo logra ci stand up fit. But on your way, on your way. Logo logra si bon start on. No duro na cause no buy phone. Logo logra ci stand up fit. But on your way, on your way. Mi no llega ainda. But I believe que o destino te cerca. Mi no timbura paso mi bendición no llega. Gotta keep moving con fe y con seguranza. Me tá on my way, me tá on my way. Oh, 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 oh. Me tá on my. Oh, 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 oh. Sergio, take it over, come on, man. Porter, canta por mim. Oh, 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 oh. Me tá on my way, me tá on my way. Oh, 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 oh. Me tá on my way, me tá on my way. Oh, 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 oh. Dia más, come on. Oh, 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 mitad. Come on, un día más. Oh, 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 mitad. Do ce soir. Oh, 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 oh. Are you guys ready for a party? Are you guys ready for a party? Canta con me. Oh, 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 oh. Oh, oh, me tá on my way. Me tá on my way. Me tá on my way. Oh, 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 oh,
heart of mine, more than anything. Underneath the blanket of snow,